Installeervavers kwamen Joert Wemman machtig naar het concours Piek in Ries. Verskate kampioenschappen Tuurtjen en ook de Miel van Ries zorgen van spektakel. Het hoogtepunt wie toch het Nederlands kampioenschap dubbelspan maar Frieske hinders. En dat wat won troch Fijke en Ipi Haltrop van Bayern. Fijke Haltrop, wat een dag! Ja, ik kan nou net mistaken. Geweldig. Had al een hele prodde won. Wat zei dit nog, deze titel, deze Nederlandse titel? Nou, ten eerste hebben we nooit dubbelspan titel gehad. Maar als het nou in het begin, als nou, we zijn nog eens 30 jaar verder. Ik ben nou lekker zenuwachtig en lekker gespannen, maar ik vind het spultje nou lekker mooi als toen. En lekker blij, denk ik. Ja, net minder. Lokwenske. Ja, dank u wel. Er kwamen 29 spannen in de baan, 4 daarvan mochten in de finale op rijden. Ik doe bleu Fijke Holtrop de beste. En daar komt Fijke Haltrop aan je voor de ereloge. Die hinders doen het fantastisch. Mooi gelijk in houding, mooi verheven in het front en mooie gelijkmatige bewegingen. Haltrop hier Hessel en Jasper van de Stelpdiek voor de chase. Jan Bouwman van Nijveen waar Twadde en Udo de Haan pakten het brons.